In Den Haag, vrienden, ja, de politici, die hebben het de laatste tijd regelmatig over geitenpaadjes. Valt het je op? Ja, en daarmee bedoelen ze dus dan dat je op een zogenaamd onofficiële, geïmproviseerde manier, dat je dan toch je doel bereikt. Ik bedoel, eigenlijk willen ze zeggen, die politici, ze zoeken sluiproutes, eigenlijk. Om toch te komen waar ze willen zijn. Ja, ze gaan, zeg maar, juridisch gezien en wettelijk een beetje tussen de linies voetballen. De mazen in de wet, vrienden, die zoeken ze op. En dat noemen ze dan tegenwoordig, op zogenaamd lollige manier, geitenpaadjes. Ja, nou vrienden, zonder op te roepen tot algehele burgerlijke ongehoorzaamheid, en noem het allemaal maar op, zou ik tegen jullie willen zeggen, ga dat ook doen. Als ze in Den Haag dat allemaal propageren, en oh ja, geweldig, geitenpaadjes, ga het ook doen, het geitenpaadje, want ik doe dat al heel lang. Want vrienden, je moet, zoals ik dat noem, het systeem verslaan. Beat the system. Dat is het gewoon, altijd weer. Want het systeem, dat zijn natuurlijk al die lagen in al die bestuurlijke vormen. Op gemeente, op provinciaal, landelijk niveau. Ja, waar je bijna al niet doorheen komt. En die systemen, ja, die moet je kunnen ontwijken en kunnen verslaan. Dat zijn mijn geitenpaadjes altijd al geweest. En dat moeten die van jullie ook worden. Ja, want bedrijven hebben dat ook. Die hebben allemaal hun voorschriften, net als de overheid. En allemaal wetjes en regeltjes. Doe het gewoon. Versla dat systeem. Want ik heb dat als verslaggever ook altijd gedaan. Je denkt toch niet dat ik overal waar maar stond, hier mag u niet in. En dan stond er weer een bewaker, hier mag u ook niet komen. En dit mag niet en dat mag niet. Ja, jongens, dan riep ik gelijk, gaan. Altijd gaan. Gewoon wel doen. Wel doen, dan kom je vooraan te staan. Ja, ga niet als een mak schaap op je beurt wachten. Nee, zorg dat het jouw beurt wordt en dat het jouw beurt is. Ja, dat is eigenlijk wat ik jullie wil meegeven voor vandaag. Ja, dus, vrienden, pak een beet. Pak je eigen geitenpaadje.